Ik ben wild, luid en ruig. Want zo ben ik geboren: zonder schulden of plichten, maar ook zonder rechten, zonder bezit of wet. In de wereld rondom mij is alles te koop. Alles heeft een prijs, niks heeft nog waarde. Mijn omgeving is even goedkoop als vervangbaar en elk jaar overspoelt ze mij met nieuwe rampen. Rampen die voor altijd onze economie, mijn leven en zelfs de planeet zullen verwoesten. En daarom word ik een gewelddadige fascist, een extreem gelovige of anarchist. Ik drink mezelf graag dronken of verlies mezelf in hemelse fantasie. En juist daarom eis ik mijn geboorterecht en mijn onafhankelijkheid terug en ik ga niet op mijn knieën zitten smeken of mijn lichaam verkopen, want ik... En de jeugd van tegenwoordig. Misschien moet ik eerst even schetsen wie ik ben. Dat is altijd praktisch. Jullie, jullie moeten weten dat ik nu al van de verloren generatie ben. Wij, wij zijn allemaal opgegroeid met AI en pot, met tv en Bluetooth, met netlog en VTM. Wij zullen geen pensioen meer hebben. Al onze vrienden zullen werkloos zijn. We hebben allemaal anorexia, wij zijn niet gemotiveerd of geëngageerd, wij willen liever naar het TSO of het BSO. Wij vinden alles stom, saai en vervelend, maar liken alles. Mijn generatie zit op Facebook, Twitter, iTunes, LinkedIn, MSN, Netlog en Hotmail. Wij lezen geen kranten en gaan graag in de clinch met iedereen die ouder is. We hebben nog nooit een CD gekocht en onze idolen zijn Justin Bieber, Lady Gaga en Apple. Soms vraag ik mij af of wij, de jongeren, de nieuwe generatie, nog dingen kunnen uitvinden. Kunnen wij nog dingen doen, bouwen, bedenken die nog nooit bedacht zijn? Is er nog ruimte voor nieuwe ideeën en is er behoefte aan? Wij kunnen geen gsm. Geen ruimtevaart, geen internet of de tafel meer uitvinden. Want alles wat je kan uitvinden is toch al lang uitgevonden. Ik zou graag de nieuwe vernieuwing zijn. Ik maak toneel, theater. Ik speel ook, omdat ik dat fijn vind. Omdat dat het enige is wat ik een beetje kan, of wat ik denk te kunnen. Ik hou van een theaterzaal. Van wat er gebeurt tussen spelers en het publiek. En ik doe daar mijn ding mee. Ik bedenk verhalen, situaties, tekstjes en grappen. Mijn hoofd zit vol beelden en scènes. Als ik over straat loop, dan zie ik elke gebeurtenis als een mogelijke scène. Als een mogelijke inspiratiebron. De wereld opzuigen en gebruiken. Met open ogen en wijde mond de wereld bestuderen, bekijken, dingen oppikken en gebruiken. Ik sta gretig in het leven. Ik zou graag de nieuwe vernieuwing zijn. Soms zou ik theater willen maken dat nog nooit gemaakt is. Soms zou ik een nieuw soort theater willen uitvinden. Iets maken wat nog nooit iemand gemaakt heeft, iets ongezien. Ik zou het theater willen heruitvinden. Maar Fabre en Rosas danst Rosas zijn me voor geweest. Ik zou graag de nieuwe vernieuwing zijn. Maar alles is al eens gedaan. En is dat erg? Is het ook niet goed dat alles al eens is gedaan... ...en dat wij gewoon verder doen? Dat wij verder bouwen op dat wat er al is? Dat wij gewoon dingen maken die we graag maken... Dat we doen wat we graag doen, dat we daarvoor gaan. Misschien is vernieuwing niet het belangrijkste. Misschien is drive, hoesting en ambitie veel belangrijker. Lieve jeugd, lieve vrienden van de jeugd. Laat ons massaal creëren en produceren. Laat ons dingen bedenken en ze uitvoeren. Laat ons theatervoorstellingen maken met duizend acteurs die op hetzelfde moment over de hele wereld spelen. Laat ons een modecollectie ontwerpen voor koeien en organiseer een modeshow. Bak een taart die zo lekker is dat je er meteen onsterfelijk van wordt. Bouw huizen die zo groot zijn dat een vliegtuig nemen niet meer nodig is, maar dat je met een trap aan de andere kant van de wereldbal geraakt. Laat ons gigantische ijskasten bedenken die ervoor zorgen dat de Noordpool niet kan smelten. Of maak een CD met muziek die je enkel kan horen wanneer je op je hoofd staat en je een rode T-shirt draagt. Kweek groenten die op één slag alle honger uit de wereld helpen. Of bedenk een sport die je alleen kan spelen door je schoenen weg te gooien en noem het schoenloos. Laat onze creativiteit samenvloeien en non-stop maken, maken, maken. Laat ons proberen, vallen, falen en successen kennen. We moeten rennen, springen, vliegen, duiken, vallen, opstaan en altijd weer doorgaan. Onze vernieuwing is de overwinning van de creativiteit, van de productiviteit, van de oplossingen. Laat ons oplossingen bedenken. Mensen vinden het soms ambetant als je ambitieus bent. Ze vinden dat je moet wachten tot de tijd rijp is. Wachten tot het vanzelf komt. Ik wil niet wachten. Ik wil altijd meer en verder en groter. Ik ben gulzig en ongeduldig. Maar dat houdt me wakker en alert. Dat zorgt ervoor dat ik elke dag opnieuw kan nadenken over de dingen en steeds meer goesting krijg om in mijn leven nog heel veel theater te maken. En laat het dan maar mislukken. We mogen niet bang zijn. Wij moeten beginnen en blijven gaan. Niemand kan ons tegenhouden. Vanaf nu is de wereld van ons. Wij zijn de nieuwe vernieuwing. Laat ons de nieuwe vernieuwing starten. 1, 2, 3, start.